Zo, hier heb ik ze nog maar weer eens eventjes neergezet. Een heel aantal energievormen, energiesoorten, waarbij die energiesoorten ook in elkaar kunnen overgaan. En je kan potentiële energie omzetten in kinetische energie, zoals ik in het vorige filmpje had gezegd. Potentiële energie is dus de energie die je hebt als een voorwerp massa heeft en hoogte, zodat het nog kan vallen, dan kun je met die energie iets doen. Kinetische energie is als een voorwerp snelheid heeft, dan kun je met die energie wat doen. Er zit dan energie in. Veerenergie is als je een veer hebt opgespannen, zit er energie in die veer. Wrijvingsenergie is de energie die in feite omgezet wordt in warmte. Warmte is hier de letter Q. Dat is een soort van een eindstation, want nadat je er warmte van hebt gemaakt, is het heel lastig om met die warmte nog weer wat te doen, maar die energie is er nog wel. Nou, dan hebben we stralingsenergie, dat is EF, in feite de energie van een foton, zoals het hier wordt gezegd. Dat komt wat dieper in de natuurkunde. Waarschijnlijk gaan we in dit vak niet zo ver dat we dat allemaal gaan behandelen. Die eerste zijn wat belangrijker. Hetzelfde geldt voor massa-energie. Er is een formule van Einstein die heel bekend is, die daar iets over zegt. Dan hebben we warmte-energie. Als een voorwerp warmte heeft, dan zit daar in feite ook energie in. Een gloeiend voorwerp heeft meer energie dan een voorwerp bij kamertemperatuur. En elektrische energie. Nou, zullen we daar de formules maar eens even bij zetten? Dan kunnen we eens even kijken of we daar iets van kunnen maken. Nou, potentiële energie hangt maar van drie dingen af. Dat is, hoeveel massa heb je? In welk zwaartekrachtsveld bevind je je? Is dat op aarde of is dat op de maan of is dat op Mars of is dat misschien in de ruimte? Die G is de maat voor hoeveel zwaartekracht ondervind je. En die H is de hoogte die je nog kan vallen. Als je meer hoogte hebt dat je kan vallen, kun je ook meer energie omzetten. Nog weer in iets anders. Dus de potentiële energie die je bezit hangt af van je massa, de zwaartekracht en de hoogte. Kinetische energie hangt af van hoeveel massa heb je en hoeveel snelheid heb je. Veerenergie hangt er vanaf van wat voor veer heb je, hoe snel of bij welke, welke indrukking krijg je bij een bepaalde kracht. Dan weet je de veerconstante C. En de indrukking U geeft ook nog weer van, nou, als je ver bent ingedrukt, dan heeft die veerenergie, zit er meer veerenergie in dan als hij maar een klein beetje is ingedrukt. Dus dat is logisch. Wrijvingsenergie hangt af van hoe groot was de wrijvingskracht en welke afstand heb je afgelegd. En zo kun je uitrekenen hoeveel wrijvingsenergie of hoeveel warmte is er eigenlijk ontstaan. Stralingsenergie hangt af van een of andere constante van Planck en de frequentie van je trilling. Nou, daar ga ik even niet te diep op in. Die gaan we toch niet verder gebruiken dan dit. Hier hebben we de formule van Einstein, E is mc². Dus stel je voor dat je hebt 1 kilogram massa en die vermenigvuldig je met deze c is de lichtsnelheid, dat is een andere c dan die. Hier, dat is ook weer een andere c dan die, andere c dan die. Sommige letters worden hier dubbel gebruikt, laat je daardoor niet verwarren. Want ze komen toch vaak niet in dezelfde context voor. Dus binnen één sommetje is die ene C echt wel duidelijk wat dat is. Ja. Maar die C die staat hier in dit vergelijkingetje, in deze formule staat die C voor de lichtsnelheid. En de lichtsnelheid is ongeveer 3/10 tot de 8e meters per seconde. En die ook nog in het kwadraat, dat wordt dan 9/10 tot de 16e. Dat is een heel groot getal. Als je dat vermenigvuldigt met hoeveel massa je hebt, bijvoorbeeld 1 kilogram, dan weet je hoeveel joule er zit in massa zelf. Als je massa zou kunnen omzetten volledig in energie, dan is dat de energie die er dan vrijkomt. Nou, dat gebeurt bijvoorbeeld bij kernreacties en kernfusie, kernsplitsing. Dan hebben we warmte. Een voorwerp die warmte heeft, dat hangt af van welk materiaal die is gemaakt. Dus als je weet hoeveel kilogram bijvoorbeeld je aan water hebt, met de soortelijke warmte van water en het temperatuurverschil van water, dan weet je hoeveel warmte daarin is gaan zitten. Dus hè, als je water opwarmt van 20 graden tot 100 graden, dan is het 80 graden verschil. Nou, van de soortelijke warmte van water is iets van 4,18 tot de derde joule per kilogram Kelvin, joule per kilogram graden Celsius. Maar, ja, dit is een formuletje die komt ook nog later wel weer. Die is nu niet zo heel relevant om dat helemaal te gaan behandelen. Maar goed, je zou het ook kunnen uitdrukken in de warmtecapaciteit, die vervangt dan weer dit. Uiteindelijk, elektrische energie is gedefinieerd als hoeveel lading heb je. Dus deze Q is weer een andere dan die Q. En hier stond Q voor warmte, hier staat Q voor lading. Maal de U. Deze U is niet die U, dit is was de U voor
of indrukking van een veer of uittrekking van een veer. En deze U staat voor de spanning die je hebt over je lading. Als jij 1 coulomb aan lading hebt met een 1 volt verschil, dan heb je dus een bepaalde hoeveelheid energie. Nou, laat ik hier eventjes kijken welke formules zijn voor ons van belang. Dan ga ik die maar eens eventjes blauw maken. Dit is een belangrijke. Dit is een belangrijke. Ja, en deze die komt ook nog wel een beetje voor. Deze is belangrijk. Nou, deze niet. Deze niet. Deze die komt pas in natuurkunde 2. Aan het eind van wat verderop in het eerste jaar. En elektrische energie, ja, daar gaan we wel wat mee doen. Maar dan niet in deze vorm. Vaak gebruiken we hier dan een andere. Dan gebruiken we hier het vermogen maal de tijd bijvoorbeeld. Dat is nog weer een ander formule. En die gebruiken we wel degelijk, ja. Maar in eerste instantie zal ik me eens eventjes richten op vooral deze twee bovenste. Die zijn erg belangrijk. En dan zijn nu de formules eventjes in een vogelvlucht even weergegeven.